Je ziet er prachtig uit, joh. Dankjewel. Ja. Als het is een speciaal maatje litten. Ja, wij doen altijd conventies en daar hangen we deze altijd op. Je ziet er prachtig uit. Hoe lang bent u al tattoo artist? Nou, ik heb nu 5,5 jaar mijn eigen shop. En daarvoor heb ik 7 jaar in een andere shop gewerkt en daar heb ik het ook geleerd. Dus ja. Dus jong begon dus. Ja, eigenlijk wel. 16 was ik toen ik erin rolde, ja. Ik ben 4 koerstien die dat dienen. Ja, nee, ik tekende gewoon en zo ja, ben ik eigenlijk gevraagd om in een shop te gaan ontwerpen. En uiteindelijk is dat helemaal ja, uit de hand gelopen eigenlijk, ja. Spreek me wel eens af van die eerste tattoo bij een oor te zetten. Hoe eng wie dat? Ja, dat is behoorlijk spannend. Maar ja, je hebt van tevoren natuurlijk wel geoefend. Dus, Hoe? op varkenshuid. Tegenwoordig heb je ook kunsthuid, maar ik heb dan op varkenshuid geoefend. Ja. En dan zoek je eigenlijk gewoon proefpersonen, vrienden, kennissen die dat willen. En daar kan Jelmer misschien wat meer over vertellen. Ja, want jammer, had je de eerst al zetten? Nog niet. Ik ben inmiddels 9 maanden in de leer, ongeveer. En doe zit nog bij het varkens in de barige fase of net? Precies, ja. Kunst uit de varken, ja. Yes. Trouwens, we hebben beeld erbij. Let even zien, want du had er redelijk vast op het koet. Sterker, deze is nog niet eens clear, hè? Nee, dit is afgelopen zondag. Eerste keer. En hij wordt binnenkort gekleurd. Dan wordt hij afgemaakt. Mooi thema. Kerst. Ja, let er maar even zien voor de mensen die nog televisie hebben. En die is toch Joy weer zetten of toch een oor? Ja, door Joy. Ja. Jeetje, zit er prachtig uit, hè? Ja, dankjewel. Hey, dus is het op een jouwer? Ja, ik zit nu in Jouren al 5,5 jaar. En ja, jullie hebben de primeur, want we gaan verhuizen. Ja, maar dat is dan een hele leuke locatie jullie ook, hè? Ja, Oude Haske, dus dat is vlakbij. En er staat een enorme piramide en daar gaan we in zitten. De piramide van Oude Haske. Yes. Hoe kwam Stijs erbij? Ja, toevallig liep ik er tegenaan. Hij stond te huur. En ja, ik zocht eigenlijk al 2 jaar lang iets groter. Omdat we zijn in totaal met z'n 5. En ja, we lopen elkaar wel een beetje in de weg in ons kleine hokje nu. Dus ja, nu een stuk groter. Ja. Spannend. Ja, en ja, een mooi gebouw. Dus dat vonden we er wel bij passen. Ja. Nou, had ik toevallig een goede vriend, Rento Becker, maar die zit al heel lang in de business. En ik weet gewoon uitzien, want ik ben zelf geen tatoeageer, uitzien wereld en uitzien ervaring, dat hij had een hele verste cliëntele. Dat werkt het voor JMX had dus. Ja, klopt. Wat maakt het in dat opzicht uit? Dat is nog niet op een jouw resist of Oude Haske of net? Nou, ik hoop het niet. Nee. Nee, maar ik weet dat hij een heel product mijn naam had. Hij ziet eerst in Grange, nou, en toen gaan we naar Burgen, nog volle grutter verschil. Maar hij had een jaar wachtlijst. Mij horen we een tattoo-artist, maar het wordt heel erg af van de vaste cliëntele. Ja, ook. En in principe, ja, ik denk dat als je gewoon werk maakt wat heel veel mensen aanspreekt, dan krijg je klanten uit het hele land. Ik denk niet dat het gebonden is aan waar je zit. Nee, de piramide, wauw. Ja, zin in. Ja, wat voor ruimte is het van binnen dan? Is het een grote ruimte of verschillende vertrekken? Nee, 1 hele grote ruimte. Er worden wel een paar afgesloten ruimtes ingemaakt. Maar in principe is het gewoon 1 grote ruimte. Ja. Hoe lang is er nog stage bij haar, Jelmer? Ja, 9 maanden nu ongeveer. 9 à 10 maanden. Dat mag nog. Hoe lang de stage nog duurt, bedoel je? Ja, Ga je mee verhuizen? Ik ga mee verhuizen, absoluut. Nee, dat wil ik zeggen. Nee, hier surf ik lekker. Maar sjouwen. Ja, toch? Ja. Nee, dacht ik wel. Maar prachtige locatie, hè? Absoluut, ja. Ik vind het heel mooi dat ik er hier deel van uit kan maken, ja. Nou, door een stage voor wat voor opleiding eigenlijk? Academie voor Popcultuur. Dat is altijd binnengekomen als muzikant. En ook altijd wel getekend eigenlijk. En de interesse in tattoos, dat kwam wat later. En ik denk, hoe kan ik dat gaan combineren? Ja. En dat liep perfect samen met mijn opleiding. Dat kon perfect samen gaan. Ja, muziek en de vormgeving. Dus dat is een vrij kleine overstap. Wat juist die zelf was een tatoeëerder straks of meer de vormjouwer? Ja. Hartstikke wel pro-tekenaars nodig natuurlijk. Hè? Ja, klopt. Nee, het is wel echt de bedoeling om naar het tatoeëren te gaan. Ja, zeker. Hast je enig idee wanneer die eerste komt? Wanneer dat mij? Gaat zij dat dan horen? Of is dat de opleiding? Of mag dat moment zelf kiezen? Dat laat ik aan Joy over. Ja, absoluut. Oeh, spannend hè? Ja. Maar dan mag ik echt eens van de beste kleer voor hem. Ja, dat klopt. Nou ja, we hebben het toevallig van de week over gehad. Hè? Nee, dus dat gaat wel snel gebeuren. Ja, hij doet het heel goed. Nou ja, het is voor altijd. En ik bedoel, dat word ik net verknallen. Dus ik snap die van Wilk heel bot wat dat onbelangrijk. Hast u ook zo'n opleiding hoor? Of hoe hast u het leerd? Ja, dus ik zie het meer een oor in de shop eerst hè? Ja, daar heb ik het gewoon geleerd. En ja, uiteindelijk, ja, je moet toch eigenlijk kilometers maken, zeg ik altijd, om je eigen dingetje te ontwikkelen. Maar ja, je moet het gewoon. Het mooiste is als je het gewoon kan leren van iemand die het natuurlijk al kan. Hast u een bepaalde specialiteit? Of de meeste West doen mij werkers bijvoorbeeld? Dat iemand dit doet en de oren dat? Of doe je hem eigenlijk alles wel?
Ja, onze stijlen liggen wel vrij dicht bij elkaar. Ik vind New School heel erg leuk en lettering tattoo, maar ja, Jelmer is echt, gaat een hele andere kant op dan de rest die nu bij ons werken. Vertel eens. Yes, ik doe eigenlijk heel weinig met kleur en ik werk heel erg met rare vormen, abstract. Meer kunstachtig dus. Ja. Ik vind tatoeage sowieso kunst, maar dit gaat echt de kunstzinnige kant nog uit. Het is constant als ik iets maak of iets heb getekend dat Joy moet vragen, zeg maar, wat is het? Wat stel dit voor? Wat is het? En ja, zeg het maar, want ik weet het zelf ook heel vaak niet. En dan is het wel gewoon, want het klopt wel. Of de vormen moeten kloppen en daar kijk ik veel naar. Het moet gewoon, ja, het is niet direct zichtbaar wat het is. Net het standaardwerk dus. Nee, absoluut niet. Nee. Vind je dat leuk dan? Het standaardwerk? De hartjes en de naam en dat soort dingen? Ja, ik vind eigenlijk alles wel leuk. Ik hou voornamelijk van de afwisseling. Ik zou niet iedere dag hetzelfde willen zetten. En als ik iets echt niet, ik doe bijvoorbeeld geen portretten, niet wil of niet kan, dan stuur ik ze altijd door naar iemand die daar wel goed in is. Tekens toe zelf? Ontwerpst in eigen? Alles, ja. Dan gaan we hier een mooi decor. Dat zit je nou helemaal vol. Als nou eens in februari hier komt mij wat werk van die, hing je wij het op. Zullen we dat eens doen? Ja, leuk. Ja. Nou, bij deze. Ter afsluiting, wanneer gaat die shop hier? Wat is de planning? 1 maart, zondag 1 maart hebben we een grote opening, dus iedereen is welkom. Nou, praten we wel, kost op begin februari hier weer? Yes. You got a deal. Ja. En jou met succes aan met die eerste. Ja, binnenkort, Dat dankjewel. wordt het net lang meer. Ja. Nee, ik heb er zin in. Okay. Voor mensen die meer die willen, waar is er meer informatie hoe die vinden? Hast ongetwijfeld de site of Facebook? Ja, www.lowvoltageink.nl en er staat ook een link naar Facebook. Dan komt alles te weten over Jelmer en het werk van Joy. Ik vond het leuk dat we er weer. Dank u wel. Ik ook, dankjewel. Tot de volgende keer. En in februari.